Ik ga even eraan. Zaken komen. Bonken, bonken, bonken. Veert. Als het net hel is, hinder. Is het al wel een beetje warm, zaken? Nee. Oh, oké, duidelijk. Oh, die beter met wat. Hey. En hij deed een uitslag. Ja, en naar je vlog. Via het net te abonneren en het beltje om te zetten. En een blauw toenkom heen te gaan, hè? En download het chillen voor op die tablet of op de telefoon. Yeah, waar ben je zaken? Wie vaak dat voor? Op het theater op de is, hè? Haha. En waar zit vanmiddag even heen? Nou, Jenny wel. Nee, Jenny Wout. We zien dat het IS daar houdt. Je vindt altijd wel mooi om overal een beetje in de natuur te zien, vooral in Friesland. Nou, dan krijg je bijna een beetje een beeld van hoe mooi het Friesland is. En wat er eigenlijk juist al je wol te dwaan is. Want... Glieft het nou het nasje in? Maar wie ben je dus nou op het IS in de theatertuin? Oh, hij wil een wat chillen. Hey! Dat is wel echt een Ja, man. Wie ben... Ja, ik loop die. Ja, nog maar op sleden zitten. Oh, die zit eronder. Oeps, zo. Hebben ze. Ja, ga maar zitten. Ik zit al daar, die goed zitten. Ja, is het klaar voor? Wat was deze die ja? Wie ben je dus nou in de theatertuin? De theatertuin is van mijn heid. Mijn heid had hier een aantal jaren wie dit nog een stuk loon had dit gekocht. Had er helemaal met de kraan uitgegroeven en nou ja, deze pool erin maken, zeg maar. En een theatertuin van maken. Tribunetjes erachter een beetje. Hier is het beste theater. Dus hij en ik hadden als gedeelde hobby het theater, het toneel, muziek. En nou ja, in de jaren hebben we dit creëren kunnen. Dus nu kunnen we ons eigen ding hier spelen en optreden. Dus het is hartstikke mooi. Ik zet nog eens even een keer een vlagje er bij mijn heid om wat te vertellen over onze theaterverleden. Waar we al dingen hadden te jaren en last van elkaar. Want ja, er is genoeg te vertellen daar hoor. Nou ja, nou in de coronatijd maken we helaas dus net spelen. Dat is wel heel jammer natuurlijk, want dan haast het kleren en dan hebben we 2 jaar hebben we wat gebroek van mij en nu hebben we niks. Maar op zich kwam het dit hier net heel verkeerd uit, want het theatergebouw, dat is juist. Daar. Dat is sinds december ongeveer klaar. Daar kunnen mensen dan aan een drankje halen eventueel en naar de wc. Dus dat is wel handig. Ja. Dan hoeven we net meer altijd een catering tent op te zetten en een wc-karren te huren en op kleed te zetten. Het scheelt dus een hele prutte qua voorbereiding, omdat het best wel... nou ja, dan stel je met vrijwilligers en met al je toch even kleer zetten en weer oprommen. En nou stiert dat gebouw mooi en dan is dat wat makkelijker te realiseren. En nou ja, dit is gewoon prachtig. Wij genieten nog volop. We zijn heel prutten in het theatergebouw in de coronatijd. Want ja, je maakt verder net zo vol. En net zoals juist die bank hier schitterend bladje op het ijs. We hebben juist een lied zelfstedentochtje hier die in. Nou ja, wat dat betreft waren we weer gewoon op een gouden plakje. En we waren op Steenworp afstand van het theatertuin. Dus ja, zaken die kunnen hier altijd mooi vernieuwen. Ik ga de beestjes hier in het theatertuin. Mijn hobby. Dus dat is gewoon prachtig. Hey jongens. Hoi. Nou kun ik je van deze kant zien, hè. Wat zie je dit mooi. Hey maten. Hoi. Ah, goeie. Fris, hè? Mijn huid is druk dwaan. Ik zal eens even spieken wat er doet. Even zien wat er bedijn had. Oh, je hart krijgt op, Leuk. Ja. Wat ga je op bedijn? Nou, de winter is hard om, maar ik neem wat vogelhokjes nog heen. Beter laat als net? Ja, Onder het mom van? onder het mond van de beestjes, maar die morgen heb ik wel wat in. Ja, nou ja. En, Sure. nou, ik denk, haal je even wat nutjes en wat dingetjes op. En de vogelhokjes ga ik even leggen. Dan kan de meid maar komen. Kunnen we beginnen te... Meid is weer eikens lezen van jongen. Koolmeestjes al je. Ja.
koolmeeshakjes met altijd met de iepening naar het zuiden daar. Oké. En dan zit er rond dit koolmeeshakje zit een stakje voor. Ja. Dat zet ik in, maar dat is net goed. Oh, Nee. dus verkeerd maken. Ja, verkeerd maken. Ja. Hier net zo mat, maar ja, dat is wel zo. Ja, dat was er net in. Nee, dan geeft er langs gauw net in, want je vliegen gewoon het hakje om als het ware en dan pikken ze voor het vast bij de ingang en dan gaan ze naar binnen. Aha. Ja. Dus je hebt nog een voeltje in. Of, Ja, ze nou ja. maaien er wel in. Je maakt er iemand zelf maar weer te zoeken. Ik zeg, er zit een liter stokje voor. Ja. Al je lekker eten. Ja. Kun je ook maar in. Ja. Ik geloof dat zaken nog een stuntje laten op zijn skelter. Hij is met de skelter op het ijs. En we zien dat inderdaad echt wat wordt. Hier trekken we een shirt. Maar je lijkt nou op het ijs. Best vol! 5 minutes later. Zou dat wel kennen? Ik kom wat naar achter. Krijg een hol kennen, hè? Diesel is ik bij. Die is ook bij. Hij gaat genoeg drinken, maar je ook wel. Oeh, wat krijg ik? Oh. Ik word even eraan. Zaken komen. Je had het hellen. Je had het hellen. Applaus voor Pakenzakken. Joehoe. Oeh. Maar wat zit hier? Die man blauw ik van die jonkjes. Hè? Dan is een beetje hier, een beetje sneeuw. Dan blauw van die band. Hè? Wauw, joh, dat lijkt wel een stuntpiloot. Echt lopen lekker. Ja. En dan heb je dat ook? Ja, dan hier keer. Nee, en die van. Nou, maar vlak is. Hey, allebei er nog een kant op. Allebei Ja, dat maakt het kapot, joh. Ze doet 6 mooi, maar hij betrouwen, hè? Die 60 kilometer voor is dat weer minder intensief. Yeah. We hebben hem juist erop stapt. Bij Wurmerhout, Ja. Hoe laat ben je hem voor neer? 8 uur. Toen ben we naar Snets gereden, Stream en Iers tussen Wurmerhout en Snets. Toen ben we naar Drils gegaan. Van Drils naar Sleet. Ja. En sluiten we maar weer hartstikke mooi. En toen ben we naar Heegta gegaan en toen zouden we hoe de Heegma en de Vluizen naar Starum. Maar dat wie net getrouwd. Toen ben we gaan met Toen Tom. ben we weer omgegaan en hebben we opgehouden. Ja. In de 64 kilometer dienst. Dus dat wat. Best gedaan. En bij Paatje hier die wie de bezem waren. Ja, die hele bezig waren en een catering, sap en thee en koffie en koekjes en bananen. En die riet hield gewoon wat mij hem op, zei ze maar dan Ja. in de auto. Oh ja. Ja. Ah, best gedaan. Nou, je hebt wel een mooie dag, gewoon, dacht ik. Want die is schitterend waar, hè? Ja, die zijn spreukkaart. Nee. Krijg eens goed. Ik voor het lijn, want fucking ik ga lijnen constant. Oh ja. 10 keer of zo? Ja. Heel wat dubbeltjes haait een mem van Tjenne Juster. En doe dan, bestuurstrek pikken vallen. Ja, heel vaak. Hoeveel dubbeltjes toeft Tjenne? Niet. Oh, daar valt aan. En we zien dat Ildo nog koest. Ja, die slipt nog. En ondertussen zitten we hier voor de chest. Mijn omke die regelt het altijd. Dat is een livestream dan van Tjerken. En nou, mijn omke doet dan de beelden en zo. En een vriendinnetje van mij die zongt erin. Dus ja, we staan, ik heb het al wel even zien. Die gaan net elke weekend naar de kerk of zo, ja, helemaal niet. Maar nou, wel leuk om dat te zien. Meestal die meisjes hun hek, die zetten hun hek in om dat al je wat op de camera te krijgen en uit te sturen. Ik ga er wel respect voor. Optreden van Silke en Helamet in Tjerken. Dit hadden ze van tevoren een opname hebben vanwege de corona. Ben er natuurlijk al jouw regels. Maar ik had in het verleden ik wel vaak met Silke Song. Zitten we together in de band Looking for Cash. Dat we ons 10
is het theaterstuk van Johnny Cash. Vertel ik nog wel eens even door. Dus, en dit is mijn neef. Die krijgt zaken gitaarles van. Nou ja, ze hebben dat in de woorden, hè? Ons kent ons en iedereen in mij elkaar. Ze zaken zulke. En hij laat het. Wat doet hij laat het bij die? Gitaarles, hè? Ja. Tja. Ja. Zulke en hij laat het in checken. Dit is cool, hè? Kom maar, ga eens zien, joh. Is dat nou een zo? Ja. Nou, dit is al wat jij erop nam, maar dat chance dus nou. Als je heel goed oefent met gitaar spelen, dan kun je direct staan. Ja, Sneeuw. Ah, sneeuw. Ik zit hier op die broek. Maar die helpt. Denk er weer maar dat is tegen, dat is niet de zak. Gezellig hier in de auto, joh. Bonken, bonken, bonken. Veert. Als het net hel is, hindert. En van je hop valt erin en hop valt eraan. Dan komen we vol on dakken. Bonken, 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 bonken. Als het net hel is, hindert. Absoluut. Zaken. A few moments later. Ik ben onderwijs naar Jennewoord. De wintersporthits zullen we gaan, hè? We kunnen net skiën, maar we kunnen wel rijden op de eerste gelukkig, hè? Fuck het timmer maar niet achter us. Daar, je kunt ook mij. Gaan we lekker op een paard. Wat een drukte hier, jongens. Er zit zelfs een ijsbrekkerbootje. Is dat zo? Je bent heel wat drukte hier. De auto's staan tot weet ik hoeveel. Oh nee, nee. Zie je nog een plakje vinden? Zie, waarom is altijd plak? Waarom is altijd plak? Maar als je je mooier kent. Nou, ik sta op de ijs. Jelke biedt de redens nog even onder. Vakken stiet op de ijs. Die had al even. Is het wat mooi is, Vakken? Mooi, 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 mooi. Nou, Ildo lijkt lekker te koesten. Dus ik ga nou bij de Bernewijntiers op. En ik loop het zaken eerst op de sliedenboel achterheid, hoor. Ik heb misschien krijg wat meer meters, meidje. En misschien dat er aandacht heen op een reden zal. Niks mat, hè? Nou ja, poepen, dat mat. Hoe was het goed van, was zagen? Dat is wel leuk om te vertellen, want je denkt, Vakken hield dit mooi op de kamer, maar Vakken is dus, ja, hoe neemt dat? Is huisvriend, dus kameraad. Een soort buurs, helpt dus ook maar de verbouwerij. Nou ja, zo zullen we in de Bernek, mal maar. Ja, altijd wel gezellig. Lukt het, Jelke? Zullen we stiekem uitnaaien? Nee, wat hype bij? Ja, hè? Ja, kom goed. Let's go, yo ho! Ritje en wat. Kijk, wat moois aan Bernewijn. Heb ik mooi wat half vast. Doe je wat minder gauw op de kap misschien? Hey zaken, Ja! waar is in boord luiden, hè? Van waar? Van Paak en Beppe, een boord. In Jennewoord. Nou, hij druipt nog steeds gelukkig. Ik heb hem van het Simmer wel lekker met voort, jongens. Nou, je bent bij Prinsenhof. Zullen we zien nou hier het kanaal hoe komen kennen. En dan kunnen we mooi de oude venen in. Ik heb even zien hoe het daar ligt. Pak het even man. We zijn onderwijs naar Grauw.
En in Grauw werd het Jelke zijn heid, Ilke, Paake Ilke en Beppe Atjan. Ze hebben zin of we die aans nog treffen kunnen. Die zult ik wel leuk vinden, we daar met de Berne Wijn helemaal komen. En even zin of we komen. Het is dus ietsje minder, maar over het algemeen is het prima voor het dorp. En het zintje erbij, dus je spuit kan, zuur warm hakt het. Dus, als ik me net verzinkel, Paake Ilke er hoor. Ik ben er net zeker. Even zwaaien. Ja, ja, ja. Paake! Hoi, hoi. Wat mooi, hè? Het lijkt lekker te kussen. Boord van mijn ouders. Paake zaken bij een Klaasje. Simmers ben we hier altijd met de boordzaken heen. En nu ben we hier samen Matthias. Dat is gek. Ja. Jelke en ik ben beide opgegroeid. Simmers altijd met de boordvakantie. En nou nog eigenlijk elke simmer wel vaak met de boord van mijn huisman. Dat is die cruiser is het juist. Maar ik wil mij het scootje van Paake Ilke en Beppe Atjan. Dat is natuurlijk ook prachtig. Gewoon mooi zielen met die band. Zwemvest, jongen en gaan. Dus ja, echt wel altijd op het wetter. Snits en langbaar. Terhinnen hadden we van het Simmerwest, van Miljoenwaard. En Jennewaard. Nou ja, Grauw. En altijd met het scootje ziel naar kijken naar de stantie. En jou gaat hier en hier mij zielt. Ja, mij zienheid. Maar de Lietse A. Dus van het Simmer zeg je me daar vast wel meer over vertellen over dus bootavonturen. Maar het is wel mooi als je Simmers van het wetter genieten kennen en dan nou het winter gewoon weg. Patatjes. Er zit net zo volle mouw naar de wind, maar de rest mag niet denken. Zal ik die helpen? Dat niet in huis gewoon ziekenhuis? Ja, ja, rustig. Even opwarmen jongen, lekker die kant. Ik zal even niet ziekje werden, het even wat drinken. Ik zie je even een liedje tafeltje op, oké? Dit is wel lekker even, hè? Een beetje zout, tafeltje. Wat koud, hè? Ik heb wel heel mijn mol, joh. Even wat zout erin. Ja, wij een app te sturen. Dat we hier binnen. Volgens mij als het in heid even. Oh ja. Is mijn telefoon, hè? Ja, graag. Vet irritant, de telefoon. Net zo toek, hè? Maar wat ik al onthouden, hè? Even Ilke en Vakken bellen. Ja, dan werd hij binnen. Is het al wel een beetje warm zaken? Nee. Oh, oké, duidelijk. Oh, die beter, ben wel die beter. Zaken gewoon bij de kabelbasje, want ik was Simmer zeg altijd op zaken, hè? Nou, een keer bij het winter erop, man. Ah, shit, hast toch hulp. Dit is cool, Sjaki. Met mij een keer? Ja, nog bij mij een keer. Dan gaat mijn lekker opzien, hè? Ja, zeker. Dan zit hij erbij. Woehoe, Sjaki! Oh. Hey. Het is eigenlijk een piratenschip, hè? Klopt. Ja. Waar je net zo goed in te komen. Nee? Kom!
Pas ik je wat trui, hoor? Hartstikke. Hey schat. Goed zo, jongen. Oh, dan ben je ook weer wat grutter worden, hè? Check, ga je hem film halen? Check, jij met mijn hand. Hier ben ik. Goed, super. Ja. Ik ga die beet leven. Kom door. Dat is hartstikke goed. Er staat een potje erop. Ja, goed zo. Hier een handje. Dat is wel een gek trapje, net. Een nu weer aardig trapje. Een nu weer aardig trapje. Ja, goed beet horen. Ja, goed zo, jongen. Let me zo zien. Ja, goed. Op de wipkip. Maar van wie is het niet? Dan uit. Wat is het? Nee, een eindje. Een wipeind. Ja. Een eind. Zie je dat? Een wipeind. Nou, hun werd een goedwegzak, ja? Dit is leuk. Hey, wat een dag net. Van de morgen eerst bij Paak en Beppe een bakje koffie hellen. Zaken nog even mijn heiter op het ijs. De golfkar had op het ijs staan. Paken had vogellieten opgehangen. En we zijn natuurlijk naar Jennewoudwest. Nou, we hebben ons varen met de boot. Hebben we ook gewoon reetrieden op het water. Nou, dat was zaken een hele bijzondere ervaring. Ik moest op een zien. Kwamen we Paken Elke nog even zien, want we rieden richting Grauw. Daar hebben we een Paken Elke. En Paken Elke is juist de meer te kaam. We konden Grauw helaas net helemaal om Grauw te komen. Want het ijs weer wat min, dus we hebben besloten om toch weer om te gaan. Maar het was gewoon prachtig. En de jongens hebben nog even een bak snert, gewoon dat je er natuurlijk bij. En waarom een poelmak op slag remmen. Dus top dag.